Dus Kira en Faya gaan even jullie een voorbeeld geven hoe je de trillerdans moet doen. Faya, waar ben je? Ja, daar is het. Let goed op, hè. Ja, zeker. Dat ze een beetje ruimte maken, dat ze wat plek hebben voor te dansen.
vond het ook heel mooi uitzien. Jullie zien er ook prachtig uit. We hebben hier 4 bioscoopkaartjes. En die gaan voor Michael dadelijk verdelen. Hiervoor staan een hele mooie. Maar ik wil ook even een daarvoor applaus voor Rick Sweets Dans Studio. Je kunt daar ook nog sponsoren door wafels verkopen. Je kunt de kinderen laten sminken. En hebben jullie al, de ouders, hebben jullie al ingeschreven voor bloeddonor te worden? Ja, ik hoor niks. Het kan altijd, hè. Je kunt ook informatie vragen daar. Ik ga het ook doen. Ik word ook bloeddonor, dus ik kan me daar ook inschrijven. Oké, dan gaan we beginnen. Michael, ben je er klaar voor? De eerste. Ja, wie vind jij mooi gekleed? Hij heeft zo'n goede dansen, misschien. Even kijken hoor. Doe even een meisje, hè? Goed? Een meisje. Ja, dat is moeilijk hoor, dat is echt heel moeilijk. Oké, kom maar even op het podium, kom maar hier. Wat is jouw naam? Hoe? Paul, applaus voor Paul! En wie heeft jou gesminkt? Geleen. Oké, dat is die hè. Dan gaan we naar de volgende, dan gaan we even de jongen doen dan. Kom maar even, blijf even op het podium staan, dan maak even een foto. Paul, blijf even op het podium. Spannend, spannend. Spannend. Wat ook een beetje die kant, hè? Een beetje de boven en zo. Ja, dat is moeilijk. Als kom je een beetje naar voren, dat je het beter zien. Wat is jouw naam? Zing. Zing van daar staan. Ja, weer, volgende. En een meisje? Ja, zo'n pak een beetje groter daar. Die daar, achter. Oh ja, de Michael Jackson natuurlijk. Ja, tuurlijk. Kijk, helemaal uit Duitsland komt hij, hè? Ah, wat? België? Ah, oké, dat is ook Duitsland. Dat kan. Wat is jouw naam? Mike. Mike? Nou, helemaal super. Nou, voor Mike. Ja, nee? Ja, goed zo. En kom naar voren. Kom even naar voren toe. Ja, kom even de kabels. Ja. Mooi zo aan. Ga daar staan. Mag ik even een applaus. Behold voor jullie. Applaus. Hey. En we gaan even lekker een disco dansen. Disco.